Dag meiden. Met konijn. Kom binnen. Nou, hartstikke leuk. De konijntjes even neerzetten. Schoenen uit en dan mogen jullie daar een plekje zoeken. Ja? Nou, de konijnenparties die organiseer ik omdat ik merk dat konijnen heel vaak toch wel in opwelling worden gekocht. En dan zijn ze leuk, 4, 5, 6 maandjes. Ze zeggen dan ook nog een keer hap in het hok. Ze bijten en dan is de lol er vanaf. Nou, als je weet dat konijntjes 7 tot 10 jaar kunnen worden en ze zitten alleen maar in een hok, worden ze alleen maar vervelender, agressiever. En wat ik probeer te doen met met konijnenparties, is gewoon uitleg geven. Wat is een konijn? Wat wil een konijn? Wat vindt een konijn leuk? Wat vindt een konijn niet leuk? Wat is belangrijk? En dat vertel ik op een hele leuke manier aan kinderen. En dat is het. Niets meer, niets minder. Gewoon uitleg over konijn. Ik pak mijn kunstkonijn. Mooi kunstkonijn. Je pakt het konijntje echt onder zijn voorpootjes. En die achterpoten hou je heel stevig vast. En dan druk je het konijn tegen je aan. Dat vindt hij veilig. En dan kan hij niet trappelen met die achterpoten. Ja, maar met een kunstkonijn kan ik het ook. Dat klopt. Als je nou je konijn optilt en je pakt hem in zijn nek, vinden ze dat heel eng. Heel, heel eng. Dus eigenlijk moet jij nu aan mama gaan uitleggen dat ze het konijn zo moet optillen en zo moet optillen. Hé, gaat dat lukken? Gaan we straks vertellen aan mama. Dat vinden konijnen leuk, hè? Een groot hok, dat ze van boven naar onder kunnen lopen, dat ze wat beweging krijgen met trappetjes. En ze houdt niet echt van de pers. En de pers is jullie poes? Nee, pers. De pers? Oh, gosh. De camera. Nou, volgens mij heeft ze er helemaal niks van. Zie je, ze hupt heen en weer. Ze gaat ruiken, het andere konijntje. Daar komt ie. En niet te veel hooi, anders maak je het helemaal heel moeilijk. Wil die wel touw? Wij maken hooiballetjes. Verveling is nummer 1 voor problemen bij konijntjes. Dus geef konijntjes leuke dingen te doen. Telefoonboeken, speeltjes, balletjes, hooiballetjes maken. Af en toe konijnensnoepjes, stukje wortel erin. Vinden ze hartstikke leuk. Gaan ze gooien, smijten, eten. Dat geldt ook voor een kat en ook voor een hond. Wat wil een hond? Wat wil een kat? Kijk naar de basisbehoeften en daar voorkom je heel veel problemen mee. En dit is puur voor konijntjes, maar ook voor hond en kat. Iedereen is welkom.